Goeiedag iedereen aan het Klinkspoor, locatie grensovergang België met Nederland, dus meer bepaald hier Oost-Vlaanderen, de Klinge, en even verder ga ik dus via het bos naar de stad Hulst. Dus veel plezier met de Street View. De Klinkse bossen is een natuurgebied, dus dat betekent ook toegang tussen zonsopgang en zonsondergang. Dus meer bepaald kom je van de F411 Sint-Niklaas in de vroege ochtend of op de late avond. Mag je dus hier niet meer door, moet je dan wel via Kapellebrug. Zo, ik ga nu vertrekken met een gewone stadsfiets. Dus ook wel aangenaam, had iets trager dan de e-bike, maar is best leuk. Veel plezier met de Street View.
Zo, dit gedeelte is achter de rug. Dus hier ben ik 2 kilometer van de Klinge. Terug van het grenspunt daar. En Hulst 2 kilometer. Dus in principe heb je 4 kilometer van het grenspunt tot de stad.
Zo, dat was de voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. Dus aan de grensregio vanaf het linkspoor is het de F411 tot Sint-Niklaas. Is ook volledig vernieuwd met een breed fietspad.